Oké, we gaan iets plezants doen. Dames en heren, let even op. Zeker de fans van Jommeke en van Strip sowieso. Bruno van den Broeke bij ons, acteur die ook ooit strips heeft voorgelezen in Man bijt hond op 1. Ja. Hoe lang is dat? Vorig jaar? Dat is 4 jaar geleden. Oh, kijk, zo. Ja, 3 of 4 jaar geleden. Ja. De Lustige Lezers heette dat, de item. Dat was het. Nu, Man bijt hond is bijna gedaan bij ons op 1. En verhuis naar VT4 gaan ze er een wekelijks programma van maken, heb ik gelezen. Ga je meewerken aan die nieuwe Man bijt hond? Nee. Nee? Nee. Ga je meewerken aan de nieuwe VT4? Niet dat ik weet, Peter. Je weet dat niet. Maar je lacht zo'n beetje, dat vertrouw ik toch niet. Nee. Dat is een eerlijke man, zou dat ook gewoon zeggen, denk ik. Goed, maar we gaan het nog eens doen. We hebben, een strip. Welke strip is het, Bruno, die we gaan doen? We gaan de legendarische strip De Haaienrots van Jommeke. Daar gaan we 10 prentjes uit lezen en daar heb ik jullie hulp voor nodig. Oké. Okay. Het gaat als volgt. Professor Gobelijn krijgt een brief in de bus van de postbode die je dan ook een frank geeft voor een glas melk. En Gobelijn wordt uitgenodigd om naar Caracas te gaan. En Caracas is een mysterieus eiland. En vanaf daar pakken we het even op. Peter, ik stel voor dat jij natuurlijk Jommeke bent. Dank u. Eva, wil jij Flupke lezen? Ja. De tussenteksten? Ja. En de geluiden? En, ja, heel goed. En Annemieke? Ja, heel goed. En ik zal Filiberke doen en Gobelijn. Ja. Oké? Okay? Ja, we zijn vertrokken. Wat denkt je ervan, Jommeke? Moest ik u allemaal thuis laten? Ik bedoel, meenemen naar Barbados, op mijn kosten. Meent u dat? Hoera, dat is formidabel. U bent een fantastisch mens, professor. Dit goede nieuws moet ik onmiddellijk aan mijn vrienden vertellen. Dag, professor. Tot later. 8 dagen later. Vrienden, we landen in Caracas. Nu maar hopen dat morgen ook de... Ah nee, dat zit jij. Peter, dat moet jij doen. Vrienden, we landen in Caracas. Nu maar hopen dat morgen ook de bootreis plezierig zal verlopen. De volgende morgen kiest de pakketboot het ruime sop naar het eiland Barbados. Kinderen, geniet maar met volle teugen van het gezonde zeewater. Ik bedoel zeelucht. Ik ga proberen enkele collega's op het lijf te lopen. Trap ze niet plat, professor, want met uw schoenen zo groot als overzetters. En dan zegt Filiberke. Ik zou hier niet graag overboord tuimelen. Geen angst, Filiberke. Zo'n klein, mager hapje, lusten ze niet. Zeg, van hapje gesproken. Ik zou er best een kunnen verdragen. En wel, nu dat je het zegt, wij ook. De zeelucht geeft wel eetlust. Kom, het is toch etenstijd. Na een gezellig avondmaal. Welterusten, professor. Ik kom u morgen vroeg wel wekken voor het ontbijt. Oké, jommeke. Smakelijk. Ik bedoel, droomzacht. Ah, droomzacht, zei de professor. Als het maar niet van die drakenrots is. Ja, een echte kale spookrots uit een griezelverhaal. Daar hebben misschien echt draken gewoond. Zwijg alsjeblieft. Ik krijg er kippenvel van. Een papegaai met kippenvel. Tot daar. Dat is gedaan. Sorry. Ja, spannend. Zeg, de rest moet je maar voortlezen in de haaienrots was het. Ja, ja. Fantastisch, zeg je. Muziek en mooi in